De Venraayse kermis staat op het punt om los te barsten. Op dit moment worden de laatste punten op de i gezet. We hebben dit jaar 70 attracties hier in Venraay mogen contracteren en daar zijn we super trots op. Zijn er ook nieuwe attracties bij? Ja, we hebben dit jaar de nieuwe attractie, de Phantom XXL van de firma Ordelman. En daar zijn we echt heel erg blij mee. Ook buitenlandse attracties strijken neer in Venraay. De Showtime hebben we dit jaar ook kunnen contracteren. De Showtime is van een Duitse exploitant. En ja, we zijn heel erg blij dat we die in Venraay mogen hebben. Het heeft een heel mooie achterwand. Het decor is echt heel erg prachtig. We hebben ook een Fransman staan, een Franse exploitant. Die staat op het Henseniusplein met de Eclipse. Ook een hele mooie grote booster met 1 arm eraan. Dus ja, het wordt een geweldig spektakel. En zijn de voorbereidingen in volle gang of is de opbouw al voltooid? Nou, algemeen staan alle attracties op de plaats en er zijn altijd nog wat kleine zaakjes die geplaatst worden. Dat hebben we ook het liefst tot kleine zaakjes al laatst geplaatst worden, want die verwerken eigenlijk meestal de grootste obstakels voor ons. En zeker als je nog heel veel transporten door moet. Hoe is de opbouw dan verlopen tot nog toe? De opbouw is goed verlopen. In het verleden was het zo dat kermisexploitanten altijd op dinsdagavond om 6 uur mochten oprijden. Dat hebben we in de loop der jaren zijn we er toch wat milder in geworden. En ook gezien dat we ruimte nodig hebben op het woonwagensalon. Want als we al die pakwagens daar neer gaan zetten, ja, dan krijg je gewoon een chaos dat je niet meer uitkomt met je stroomverdeling. Nu laat ik ze gedoseerd oprijden. Dus dan is het allemaal makkelijker. Je kunt het overzicht beter houden. En het heeft alleen maar voordelen met elkaar. Tot zover ben je tevreden? Ja, ik denk dat je hier wel een tevreden man voor je hebt staan. Kijk, we hebben ook al eens jaar gehad dat het anders was. Het weer is nog steeds goed, dus ja, we mogen hem mopperen. De grootste kermis van Noord-Limburg is tot en met woensdag te bezoeken.